Wat weten waar de aanroende nacht. Mijn buien, stevige buien, ik met tonger, zwieren tonger soms, maar ik wetroelest. En dat hield ik nog van de morgen petit. En dan steen je hier in Langbar en dan moet het waaien. En dus zouden we nog gewoon hebben. Ja, joen en vannacht wordt het oors, de verwachting. Joen en vannacht staat gewoon een minder sterke wind, nog vrij krachtig in het kustenwaardgebied, zwak of matig aannemend verder op de provincie. En dan de temperaturen vannacht, die liggen tussen de 12 en de 16 graden, maar de hegere temperaturen in de kustgebieden. En dan ga je het toch nog wel een simmernacht, want de temperaturen binnen net echt leeg. En als het dan juist naar morgen, dan hebben we morgen een dag met zinnen, en dan maar een paar buien of buikers. Zat het nou liek het geen de meeste buien om je zinnen, maar in het zuidoosten dacht zo kans op tongen nog. Daar dan ik de meest stevige buien. En de temperaturen morgen 20 en 22 graden, en daar maar bloed het gewoon simmer, want ik had dan ook simmertemperaturen, een warme dag. En de wind, matig en vrij krachtig, die komt morgen het meest uit het zuidwesten waai. En dan terug naar de orendagen die volgen. Ik wichtig voor het scootjesielen, sneu, snijn en manje. Het binnen 3 dagen op een richtje met een temperatuur om het bij de 21 graden heen. Op sneu en buiken, maar wel een matig en vrij krachtige wind. Op snijn buien, maar kans op tongen, stevige buien ik. En op manje weg kans op een aantal buikers. Dus zitten er elke dag wel even bij. En we met de morgen maar weer even in het waarsje.